Squalmienskip De Friese Poort stekt al zo'n 15 jaar in Jelte Natura jaarlijks aan €20.000 in de lepperij. En dat is voor deze sport van het grootste belang. Wij zijn op zich een vrij lietse organisatie. Ik net volle kosten daardoor. We zijn een vrijwilligersorganisatie. Maar wij hebben wel geld nodig voor al uw organisatiekosten. Voor accommodaties, voor wedstrijden, opleidingen, trainingen, materiaal, neem maar op. Dus er moet wel geld komen. De gearworking bij De Friese Poort is altijd goed weg, zei Diek. Ik bij het oorskiën krijgt het Leppersboen alle tijd om een nieuwe sponsor te zoeken. De vakkaart gaat daarbij uit naar één grote sponsor in plaats van meerdere liedsen. Wij koersen eerst wel aan op één nieuwe haatsponsor, want we denken dat dat toch wel voordelen had, zowel voor zo'n sponsor als ook voor u. Want je bent een heel zichtbaar en duidelijk orenwer. Maar meerdere sponsoren zou ik kennen, maar dan moeten we daar u ook op daar rieden en het op daar spitsen. Maar we gaan eerst op zoek naar één nieuwe haatsponsor. Diek had er alle vertrouwen in dat er een goede sponsor vonden wordt. Maar als dat net slaagt, betekent dat net de ondergang van de lepperij. Dat vind ik veel te stellig. Ik bedoel, als dat er net komen zoeken, dan maar we creatief genoeg wezen om weer wat oors te bedenken. Maar zoals het nog steeds, met geld hebben we wel nodig. Zo simpel is het gewoon.